mensen van YouTubers en welkom weer in de History Park. En Jonas staat weer met zijn boog te kloten. En waar bevinden we ons, zullen we denken? Wel, we staan voor Land of Odin. Hey, Viking. Ja, dit is het Viking gedeelte. Uiteindelijk heb ik besloten om dit een andere naam te geven, want Viking is een beetje een simpele naam. Oké, dit is dus de poort. En Land of Odin. Daar hebben we veel ideeën voor bedacht. Want dit wordt wel een heel uitgebreid gebied. Met een verhaal achter het gebied. En verschillende zones. Dus we gaan eens even overvliegen. De attracties staan hier klaar. Dus we zullen eens opnoemen waar je allemaal komt. Wing coasters. Een wing coaster. Een monorail. Een supersplash. Vliegertjes. En een houten achtbaan. De namen staan er dus bij. Allee, behalve bij de houten, die Odin, dat moet Thor zijn. En we zijn al ver in het gebied. De windcoaster, de monorail en de vliegertjes zijn al af. Dus het is in één keer al rap gegaan. Dus we gaan eens even. Hier hebben we trouwens ook. De grootste dingen moeten nog komen, hè? Ja, de grootste achtbaan van het gebied, dat is de houten. Hier zijn de zones, ja, dat is het hele verhaal. Dit is de monorail, dat is daar. En die zone noemt Doc Alfar, net als attractie. De windcoaster, dus dit hier. Dat is het ijsgedeelte, heet Trolltunga. Dat wordt zo het gebied van de trollen, want al de zones gaan een eigen volk krijgen. Het volk van Odin. Zoals hier zijn dat de Vikings in het gebied, in het dorp. Hier zijn dat de trollen. Hier, ja, de goden. Hier de dwergen. En daar, ja, dat is de zee, dus de vissen. Dus we kunnen al eens een keer een overview van het gebied laten zien. Ja. Ja, dit is natuurlijk overduidelijk de windcoaster. En hier hebben we de vliegertjes. Ja, op water. Ja, Jotnar Flyer heette ze. Jotnar is een reus. Een mythische vijand van de Vikingen. En hier hebben we een reuzenhand. Die we kennen uit Bobbejaanland. Sledgehammer. En dit is dan het dorpje Doc Alfar. Met de monorail. Ja, echt een mooie monorail. Zoals je ziet, een mini monorail. Zoals die van de Efteling. Het dorpje. Er wordt nog aan verder gebouwd. En ja, hier is ook een treinstation. En verder komen er dus nog twee attracties. De Supersplash, die komt hier ergens te liggen. Ja, ik had het wel zien. Ja, hier zo. En de houtachtbaan, die komt helemaal daar te liggen. Ja. En verder nog een wc. En ja, een klerenmakerij, een smederij. Een bakkerij en dat soort dingen komen. Kan je ook iets deel van fantasy laten zien of nog niet? Er is geen fantasy gedeelte. Nog niet? Ja. Wel een idee. Oh ja. Hier komt een vijver. De zone Noordse Zee. Alles wat water is. Met wat vikingboten als decoratiestuk. Kan er een naam op te vullen. Hier komt dan een brug. Met hier een restaurant. Het was een steakrestaurant, dacht ik. En dan komt hier de houtachtbaan. En dan ginder, gewoon als extra idee dat ik had bedacht, komt hier nog een extra hoofdingang. Ah, er is juist iemand online. Rolla Mek, de eigenaar van Europa Park, is hier. Nee. Dat is een faker. Dus hier komt nog een klein ingangetje met zo'n kleine parking. Zoals Fantasieland ook meerdere ingangen heeft. Ja, het wordt een redelijk groot gebied. En het ziet er al goed uit, vind ik zelf. Klopt, dat is een dikke bus. De trein loopt hier. Ja, die werkt ook al, maar die heb ik nog niet gezien helaas. Ja. Dus eigenlijk over dit gebied kan ook niet veel video's te zien zijn. 3 of zo. Dus deze... Nog één en dan hebben we de opening al. Ja, maar dat gaat pas tijd als het bijna winter is aan. Ja, we gaan niet erop openen.
Maar ja, het gebied begint al klaar te geraken. Er wordt nog veel gewerkt en we gaan ook verder werken aan het volgende gebied, maar dit wordt pas geopend in december. Ja, het volgende gebied wordt Ice Age. Dus wie weet zijn we daar al volop bezig voordat dit gebied opent. Ja, Ice Age wordt een ijzig gebied. Ja. Of zal ik... Oké, maar dit was een eerste video over Land of Odin. Probeer om het beste gebied van het park te maken, zo qua trailer en qua opening, want er zijn ook echt van zin om een hele speech te organiseren voor de opening. Ja, zo'n hele show voorbereiden. En dan wordt dus het gebied geopend. Maar ik vind het een goed idee. Met een heel land dat van Odin is. Met allemaal volk. Met allemaal zones waar een volk plaatsvindt. En allemaal vijanden. Wat dat dus de reden is dat het land in gevaar is. En bezoekers moeten dan het land redden. Met behulp van de attracties. Ik heb het ook een beetje gebaseerd op Land of Legend in Bobbejaanland. Dat is ook zoiets. Ik zal even het logo in beeld brengen. Ja, niet vergeten hem. Ja, dat was het logo, je ziet. Land of Legend alleen. In plaats van Legend Odin. Maar oké, dit was Land of Odin voor de eerste video. De volgende video zal er nog wat meer staan. En zal het gebied ook bekend klaar zijn. We zullen de tweede opname maken als de houtachtbaan in bouw is ofzo. Ja. Dit was de video. Like en abonneer. En ciao. Doei.